beperkte uitreiking en ik zou graag Hans Schommels ervoor willen roepen. Onze ex-ijshockeyer, Koppelman. Bijzondere mensen voor elkaar hadden, ja,
was voor mij zeer bijzonder. En als ik dan weer bij professor Smalhout thuis was, en we samen nog eens dunnetjes over deden hoe erg de campagne was, waar zelfs mevrouw Smalhout ook zich bij voelde, en we eigenlijk een heel emotioneel gesprek kregen. En vol liefde en vol respect over Pim spraken, het was zijn binnen. Maar het gekke was, als ik dan een paar dagen later was Pim weer in die auto zat, na het weekend, de verschrikkelijke maandag, dat Pim 's morgens ook tegen me zei van, heb je het gezien in de Telegraaf? Daar stonden ze vol trots, samen op de foto, met zoveel respect en liefde. Dat zijn momenten die mij zeer dierbaar zijn. En dat Pim in die auto ook vol respect over de geniale professor sprak. Ja, dan hoef ik eigenlijk niets meer te zeggen. Dan wil ik de prijs uitreiken aan de man die hem zeer verdient. En ik hoop dat hij nog heel lang onder ons blijft. En dat we nog heel veel van hem mogen genieten. Dank je wel. De man, zoals u weet, die kans heeft gezien om moorden